Goedemiddag iedereen. Je kijkt naar de Bonhata Weekly Update van 22 mei. Vandaag staat onze Weekly Update opnieuw in het teken van de SZW-noodregeling. Afgelopen week is hier meer informatie over naar buiten gekomen en omdat we veel vragen krijgen van onze leden over de exacte inhoud van de regeling en wat nu wel of niet mag, gaan we hier straks uitgebreid op in. Maar zoals iedere week beginnen we met de laatste stand van zaken rondom COVID-19 op Bonaire. Zoals je kunt zien staat het aantal actieve COVID-19 gevallen op Bonaire nog altijd op 0. Er worden nog steeds testen uitgevoerd en de toename van het aantal repatrianten dat terugkeert naar Bonaire zorgt voor meer mensen in quarantaine. Er zijn nu in totaal 293 mensen getest en op dit moment zitten er 90 personen in quarantaine. Dan gaan we nu naar het hoofdonderwerp van vandaag, de SZW-noodregeling. Afgelopen week hield de heer Erik Brakke, hoofd van de afdeling Sociale Zaken en Werkgelegenheid, een persconferentie over de afloop van de huidige regeling per 12 juni. Hij kondigde daarin aan dat er een tijdelijke verruiming van de maatregel komt. Bonhata heeft hierover veel vragen van haar leden ontvangen en daarom heeft het dagelijks bestuur van Bonhata afgelopen dinsdag met hem om tafel gezeten en deze vragen aan hem voorgelegd. Uit dit gesprek kwamen een paar belangrijke zaken naar voren die we vandaag verder zullen toelichten. In hoofdlijnen. Per 12 juni eindigt de huidige noodregeling. Op dit moment zijn er in totaal 3715 werknemers aangemeld voor de SZW-noodregeling, waarvan 2471 werknemers van Bonaire en 1244 van Saba en Sint-Eustatius. In totaal maken 431 bedrijven gebruik van de noodregeling. Nu de huidige noodregeling per 12 juni afloopt, heeft SZW gekeken naar een tijdelijke versoepeling van de regels. SZW merkte namelijk dat het voor sommige ondernemers financieel voordeliger was om dicht te blijven en dus de 80% loonkostensubsidie te ontvangen, in plaats van open te gaan en de medewerkers weer geheel of gedeeltelijk uit de regeling te moeten halen. Omdat SZW vindt dat de noodregeling geen remmende kracht moet zijn om de economie en om het bedrijfsleven weer op te starten, hebben zij besloten dat iedereen tot 12 juni de tijd krijgt om de bedrijven weer te openen en medewerkers weer aan het werk te stellen, zonder dat de loonkostensubsidie hierdoor wordt gekort. Dit geeft bedrijven de ruimte om te testen of het voor hen loont om open te gaan voor de lokale markt. Een voorbeeld. Een restaurant wil eigenlijk open, maar het is voor hen niet zeker of dit nu voor 2, 3 of 7 dagen rendabel kan zijn. Door de komende 3 weken 3 dagen open te gaan, of 1 week 2 dagen, 1 week 3 dagen, kan de ondernemer bekijken wat voor hem het beste businessmodel is. Bonhata vindt het een prachtig initiatief van SZW en we merken dat er wordt meegedacht met de ondernemers om zo te ontdekken waar de kansen liggen voor de korte termijn. SZW hoopt dat met deze uitzondering ondernemers de kans krijgen om weer omzet te kunnen maken en hun medewerkers weer aan het werk te zetten, waardoor er na 12 juni weer veel medewerkers uit de noodregeling kunnen gaan. Bonhata hoopt dat de lokale economie weer enigszins op gang komt de komende periode. Steun onze bedrijven die open zijn. Zoals deze week bekend geworden is, zal er op 13 juni een nieuwe regeling ingaan, die wederom voor 3 maanden geldig is. De verwachting is dat de nieuwe regeling op hoofdlijnen hetzelfde zal zijn als de huidige noodregeling, maar dat er een paar kleine wijzigingen in zullen worden aangebracht. SZW verwacht van alle bedrijven die zich hebben aangemeld voor de huidige regeling, dat deze begin juni opnieuw een verklaring naar waarheid indienen als de situatie ongewijzigd is, of een mutatieformulier als er mutaties zijn. Zodra de definitieve regeling bekend is, zullen we hier in onze volgende updates uiteraard weer aandacht aan besteden. Om het aanvraagproces in goede banen te leiden en om ervoor te zorgen dat de ondernemers op tijd hun geld van de regeling krijgen, is er een dringend verzoek aan alle ondernemers om de formulieren al in de eerste week van juni in te dienen. Als je dit later indient, dan kan SZW niet garanderen dat je wordt meegenomen in de betaalronde van 23 juni. Kortom, wees op tijd.
SZW publiceert hierover binnenkort weer aanvraagformulieren op haar website. Let op, ook al wijzigt er niets voor je bedrijf, dan nog dien je voor de nieuwe regeling een verklaring naar waarheid of een mutatieformulier in te dienen. Doe dit dus voor 7 juni. In alle gesprekken met onze leden merken we dat er nogal verschillend wordt gedacht over de regeling. Kortom, het is niet altijd even duidelijk. Daarom bespreken we nu wat uitgebreider wat er nu wel en wat er nu niet mag. De huidige regeling omvat een uitzondering op de regel dat er niet gewerkt mag worden door de werknemer. Voor bepaalde essentiële functies geldt namelijk een uitzondering dat deze medewerkers wel gewoon aan het werk mogen en dat voor hen ondertussen toch gewoon de loonkostensubsidie ontvangen kan worden. Hierover heeft Bonhate uitgebreid gesproken met SZW. Het is zeer belangrijk dat je voor medewerkers die deze essentiële functies uitoefenen, een uitzondering aanvragen bij SZW. Let wel, SZW subsidieert geen werk waar omzet mee wordt gemaakt. Dus moet het duidelijk zijn dat je door deze medewerker geheel of gedeeltelijk aan het werk te houden, je hierdoor geen omzet realiseert. Neem bijvoorbeeld een hotelbedrijf. Daarin kun je voor de essentiële functies van beveiliging, marketing, beperkte schoonmaak en administratie reeds de uitzondering aanvragen. Het is inmiddels duidelijk geworden dat goede schoonmaak en onderhoud belangrijk is om de producten en je bedrijfsmiddelen niet achteruit te zien gaan. SZW heeft dan ook aangegeven dat zij de uitzonderingsregeling ruimhartig interpreteren, zodat we met z'n allen kunnen zorgen dat onze accommodaties en onze producten schoon en goed onderhouden kunnen worden, zodat we er met z'n allen klaar voor staan als we weer open gaan voor toeristen. Wat valt er niet onder de uitzonderingsregeling? Bijvoorbeeld als je medewerkers aan het werk zet voor groot onderhoud of een verbouwing waarvoor je normaliter een bouwbedrijf in zou huren. Dan wordt hiervoor geen toestemming verleend. Wij adviseren je dan ook om bij twijfel gewoon rechtstreeks contact op te nemen met SZW. Bonhate heeft ook de vraag voorgelegd aan SZW of je met je team van medewerkers vrijwilligerswerk mag doen. Het antwoord hierop is ja, graag zelfs, als er maar geen omzet mee wordt gerealiseerd. Dus kom met je medewerkers de Oostkust schoonmaken of help met het opruimen van sargassum. Kook voor mensen die het zwaar hebben of help bijvoorbeeld met klussen bij de dierenopvang. Er zijn veel activiteiten te bedenken die je samen kunt ondernemen. Samen voor een beter Bonaire. Dit was het weer voor deze week. Wil je wekelijks op de hoogte gehouden worden? Like en subscribe dan hier op onze YouTube-pagina. Hier vind je ook de weekly updates van de afgelopen weken en als je nog eens een onderwerp terug wilt kijken. Het weekend staat weer voor de deur. Het wordt mooi weer. Geniet van je weekend. Steun de lokale bedrijven en tot volgende week.